Ik ben Gielke Gunst, ik ben 26 jaar. Ik heb in 2018 mijn master in recht, religie en samenleving gehaald. Vandaag werk ik voor UXIA, het Universiteitscentrum Sint Ignatius Antwerpen. Daar werk ik als projectcoördinator religie, cultuur en samenleving. Het rijmt dat met de titel van de opleiding. En daar doe ik vooral projectwerk, het uitwerken van evenementen rond die thema's, het uitwerken van lezingen, studiedagen, professionele studiedagen ook, maar ook het samenstellen van publicaties. En dat is ongeveer in een notendop wat ik doe bij UXIA al de afgelopen 2 jaar. Voilà. Ik geef aan de theologieopleiding in Leuven, heb ik ook mijn bachelor in de theologie gehaald. En dan, na die 3 jaar was eigenlijk de keuze, ga ik verder? Doe ik een master theologie? Doe ik een andere master bij de faculteit theologie? Maar eigenlijk was ik wel geïntrigeerd door de master die werd aangeboden bij de faculteit, bij de bijzondere faculteit kerkelijk recht. Omdat het eigenlijk wel meer de focus lag op hoe religie vandaag functioneert in onze samenleving, welke kaders zijn daarvoor. Welke debatten, welke discussies zijn daar aan de gang. En daar wil ik eigenlijk wel heel wat meer over weten. In mijn voorgaande opleiding kwam er wel ter sprake, maar meer in historisch perspectief. En vandaar eigenlijk dat ik dacht, ik waag de sprong, waarom niet? Natuurlijk kwam er ook wel een brok kerkelijk recht bij. Dat vond ik op zich wel interessant, want het is heel, heel specifiek. Heel niche, maar het leert je ook heel veel over hoe de kerk eigenlijk functioneert. En hoe die hiërarchie in elkaar zit. En eigenlijk is dat wel een heel sluitend systeem, laten we het zo zeggen. Ja, vandaag is de kerk een beetje verdwenen uit het publieke debat, maar waar ik ze wel nog wil opwegen is de ethische debatten natuurlijk, over euthanasie bijvoorbeeld. Ik herinner mij dat de faculteit kerkelijk recht tijdens mijn opleiding een hele studiedag aan heeft gewijd. En dat was ook wel belangrijk om te zien, in combinatie ook met die internationale studenten die ook samen met u daar studeren, dat ze daar een heel andere kijk op hebben. Dus je hebt enerzijds het internationale. De lessen zijn zo opgebouwd dat je... zijn heel erg geconcentreerd eigenlijk. In een paar weken tijd krijg je al je leerstof te verwerken. En dan komen ook de internationale studenten naar Leuven. Dat zijn meestal ook priesters die hun opleiding hier volgen, maar dan eigenlijk hun werk elders in de wereld hebben. En dat is echt wel een verrijking om daarmee in de klas te zitten, om daarmee te kunnen discussiëren. En daarmee eens op café te gaan, bijvoorbeeld. Verder, voor de Nederlandstalige studenten was het voor mij zo dat de Nederlandstalige lessen eigenlijk ook heel erg geconcentreerd werden. We waren in een kleine groep. We gingen dan ergens op een plek naar een abdij, geloof ik, voor een paar dagen. We bleven daar ook logeren. En dat was een heel knusse sfeer, een heel gezellige sfeer, heel gemoedelijk. Proffen zijn heel aanspreekbaar. Dus ja, dat was eigenlijk altijd wel een heel toffe sfeer waarin alles verliep. Voor mijn thesis bijvoorbeeld herinner ik mij dat ik echt wel de kans heb gekregen om een voorstel uit te werken en een idee uit te werken waar ik zelf heel erg in geïnteresseerd was. En dat ik daar heel veel vrijheid in kreeg, maar ook toch wel de gepaste begeleiding. Dus dat vond ik echt wel een goede combinatie. En daar heb ik ook wel heel veel voldoening uit gehaald om dan die thesis te schrijven en die daar ook te kunnen inleveren. Want ik heb mijn thesis geschreven over Laudato Si en over wat die receptie van die encycliek heeft gedaan voor de klimaatstop in Parijs. Dus dat waren eigenlijk, dat is eigenlijk een heel profaan thema dat ik heb proberen te linken met de kerkelijke hiërarchie. En daar ben ik nog altijd mee bezig. Op mijn werk ook probeer ik ook daar evenementen rond te organiseren, daar interessante invalshoeken in te vinden. En ik ben daar eigenlijk heel tevreden over dat ik dat gedaan heb. Ik heb echt... Je kunt ook echt met een heel nieuw perspectief naar alles wat je geleerd hebt kijken in die afgelopen 3 jaar. Omdat het ook echt het profane met het
met het religieuze verbindt. En het verandert ook wel je kijk op de wereld en hoe alles in elkaar zit.